Wat zitten we eerste rijen, Giel? Altijd hier, dat is top. Ja, we zitten dichtbij. Sharon, hoe gaat het met je? Ja, goed. Dit zijn weer grootse plannen. De zomer komt eraan. Dan gaan jullie op alle... Nou, alles overdreven, maar heel veel festivals spelen in heel Europa. Ja, dat klopt inderdaad. Ja, echt van, nou ja, ook buiten Europa en zelfs in Libanon. Ja. Dus we gaan echt overal weer spelen. Ja, want jullie zijn echt wereldberoemd. Within Temptation. Dat is een wereldwerk. Ja, dat wil eerlijk zijn. Uit Nederland. Uit Nederland. Daar ben je trots op. Je hebt iets speciaals aan te kondigen, zei je. Ja, we gaan een jubileumshow doen in november. 13 november, om precies te zijn. Onze band heeft 15 jaar geleden voor het eerst een album uitgebracht. En in die show moet de meest spectaculaire show voor ons in onze geschiedenis van Within Temptation worden. Wat. Ja. En dat betekent dat we allerlei dingen van die 15 jaar gaan terugbrengen. De decors, oude nummers, nieuwe nummers, samenwerkingen. Mag Martijn ook even meespelen dan? Ja, tuurlijk. Dat is de man die speelt eigenlijk niet meer mee, maar dan... Oké. Okay. Ja, we hebben een andere partij nu. In Antwerpen? In Antwerpen, ja. Een sportpaleis. Ja. 20.000 man of zo, hè? Ja, om en nabij. Ja, Peter? Zoiets. Zoiets, hè? Ja. Nou ja, dat is goed nieuws. Het gaat jullie erg goed. Ja. Jullie, laten we even kijken. Ik denk dat iedereen jullie muziek goed kent. Maar toch, wat? En we worden ook nog begeleid door het Il Novecento Orkest. Dat is misschien wel leuk om erbij te vertellen. Tegen die tijd. Dus dat, ja. Groots. Groots. Oké. Okay. Within Temptation. Nu, over tot deze orde van de dag. Wat ga je zingen? Een liedje van Nirvana. En niet het eerste beste liedje? Nee, het nummer. Ja. Eigenlijk. Wauw. Smells like a teen spirit. Durven, hoor. Ja, absoluut. Ja. Ja, ik vind het ook best wel een beetje spannend, moet ik zeggen. Waarom? Maar... waarom dit nummer? Sowieso waarom Nirvana. Nirvana is een van de eerste bands die mij in ieder geval geïnteresseerd heeft in heavy muziek. En dat was mijn eerste echte liefde. Ja, met stevige muziek. Wat zij hebben neergezet met hun muziek is iets wat wij elke dag ook proberen met onze muziek. En dat is eigenlijk de emotie en de heaviness neer te zetten. Maar die combinatie is zo krachtig. Even heel kort, Dave Grohl, toen de drummer van Nirvana, inmiddels natuurlijk de zanger van de Foo Fighters. Kwamen jullie tegen op een festival. Ja, en hem werd gevraagd, lang geleden alweer, hij is nog jong, wat hij van jullie vond. Ja. En hij zei het volgende. You know, I noticed the vocals, the voice, it was really like Kate Bush operatic, like, but with this weird dark goth vibe, you know. And then we're like, wow, this is a trip. This music's pretty wild, you know. And then everything starts fucking blowing up. There's fire everywhere and then confetti. But this would really blow some people's minds in America. Het is trouwens heel mooi, mag ik als ik nog zeggen. Want er zijn nu twee nummers die hier vanavond gedaan worden van schrijvers die 27 werden. Want Alan Wilson, Kent Heat, was een van de eerste van de Club van 27, pleegde zelf. Een paar weken voor Jimi Hendrix en Janis Joplin. Ja, en Kurt Cobain. Giel, godsamme. Het is historisch. Het viel me gewoon even op, ja. Wie zit er naast mij? Dat is Ruud Jolie. En ik ben blij dat hij erbij is, als hij mij kan begeleiden, want ik kan geen noot spelen. Ben je klaar? Ja, ik ben er klaar. Sharon den Adel zingt Nirvana. Load up your guns, bring your friends. It's fun to lose and to pretend she's overboard. Self-assured, oh no, I know a dirty word. Hello, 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 hello. When the light's out, it's less dangerous. Here we are now, entertainers. I feel stupid. Tot zover, tot morgen. Zo. Dank u.
Dankjewel, Mark. Dankjewel. Dankjewel.